Met elke bar geschreven wil ik in de watten leggen. Koeden en geregeld de mod, ook ik regel motten me gedaan. Scherp met de spanning duidelijk te snien vol. Je ziet me krassen trekken, een blad B staat er als op mijn papier rond. Pannen het trek, zodat ik zeker heb de trek pannen. In mijn shiftproces, ik ondergeven aan het wegzaan. En toen er bewust onderdeel van mijn bestaan voel ik rust. En doe gerust wat moet worden gedaan, voor tot de zorg van resultaten kom. Het is een geboren revelation, de klanken via woorden. Inspiratie voor een verloren generatie. Om me dat werkelijk ervaren, of herwin me zo wereld via werkelijke varen. Moet me richten tot de plat, voel dichter bij een antwoord. Ik kan komen op al de vragen die me innerlijk versmagen. Dus begin ik door te starten met een eerste zin te wikkelen in een flarden van concept. Kom binnen me gedaan, ik spit een hele nacht. En totdat ieder al aan het maffen is, totdat er in mijn gele kot geen enkel blanco blad meer is. Totdat ik slapen van een kwillende palatse zin en wakker worden, want de volgende punch springt mijn gedachten binnen. De mensen vragen je soms waarom dat schrift. Ik schreef omdat het papier het enige is die me begrijpt en niet veroordeelde me gedachten trekken op niks. Omdat ik geen weg kunt met mezelf, dus toen pak ik snel mijn bikse ventileren. Helico dat je het wil doen, ik kan de ventileren schoen vermaakt en in het proces voelt hij hem goed als de essentie. Ook bezig te verdwijnt de rest rond mijn zesde kleinste paratleren. Pen geneest de hersenwonden in mijn ziel. De letterrepen ritme me bezwaren. Met het moment dat ik in de ritme zitten voel ik me niet wereldlijk maar zin. De zin in mijn zin is weerzinwekkend en zindert er al mijn ledematen op mijn leven rappen. Vele fases ik er ploetert, geworteld in de westhoek. Was is toch scheef voor, was mijn pen dat dan me recht doet. Ik steun op de forse van de lin, ik via rechthoek. En meer tekst gebundeld dan in het burgerlijke wetboek. Ik zin, de schrijver niet, ik word opgeschreven. Een moderne troubadour die rapt over zijn dubbel leven in de nacht. Slappen niet wat schrijven kan me geven, wat dan nergens anders vinden. Verdiende rust in het leven. En matchen letters aan de ding die je me spelen. Zijn een inkmeester, elke dag al er is ritueel. In contact met mijn omgeving, wat is individueel. Dat me gedaan resumeren tot een visie of geheel. Een missie voor te spelen, met elke klank dat gesproken zijn. Op zoek naar elke lettercombinatie dat een woord verbindt. Bij elke regel voel ik me gegel ontregeld. Regelrechte therapie en de muziek die me benevelt. Overdonderd door het bliks me schecht. Zoek ik lichten met een duisternis, omdat mijn schade is die elke zin verlicht. Dus waarom schrijf ik teksten? Omdat het type in me zit voor het gevoel dat kreeg je nog die man de dope zinnen spit. Hip-hop, yeah. Fucking rhythm beats, kerel. Kijk het hier, jongen, 160 bpm.